Vaars in Melken voor de tweede keer. Hij vergeet een responder, dus je kunt hem ook handmatig intypen. Ja, we gaan melken. Oké, een tweede keer proberen. Hij heeft je flap onder die buik. Vorige keer zat hij lezen daarmee te knoeien. Kijken of het nou beter gaat. Ja. Hij moet omhoog. Doe je met dit knopje. En dan moet hij meer naar het midden. Is gezien. Ja. Met die knop. Ja, allemaal hoger. Nou, ja, dan krijg je het. Die laser zit onder die flap. Daar heb je niks te zien. Ik heb het proberen van de voren wil. Hop, yes, te werk. Oké, zo. Hij is net onder die op die flap. Vier spelen zit hij. Kijk of het nou goed komt. Het is borstelen automatisch. Oh, misschien uit moeten zetten. Ja. Nou. Ik dit is twee keer geprobeerd. Die laser zit onder die flap en dan gaat die flap over die laser, ziet hij niks meer voor die spenen. Hoop dat het nou beter doet. Ja, en dat handmatig aansluiten, dat is ook de optie tot. Je ziet voor al die jaren, kijk. Ja. Er zit helemaal niks meer. Hoe gaat hij dit oplossen? Nee. Nee, help hem even. Afval niet tegen. Hij valt. Dan scheur ze. Nee, je moet er wel bij zijn bij de ene speen. Maar het doet er wel.